Met veel machtsvertoon wil de politie eind vorig jaar binnen bij saunaclub Yin Yang in Remun. De burgemeester van Remun besloot eerder dit jaar dat de club op slot moet, omdat er bij de inval drugs zou zijn gevonden. Of die beslissing terecht was, toch ging het woensdag over bij de rechtbank in Remun. De advocaat van Yin Yang en de Roerdalhoeve overweegt om aangifte te doen tegen de burgemeester van Roerdalen vanwege smaad. Dat bleek woensdag tijdens de rechtszitting over het voornemen van de burgemeesters van Remun en Roerdalen om beide bedrijven te sluiten. Bij de inval in november vorig jaar werden drugs gevonden op beide locaties. En als er drugs wordt verkocht in een pand, dan heeft de burgemeester het recht om dat pand voor bepaalde tijd te sluiten. Maar dan moet er wel sprake zijn van een hoeveelheid drugs die verhandeld kan worden en dus niet voor eigen gebruik. Alles bijeen werden in de lokkers van Yin Yang en in de privéwoning bij de Roerdalhoeve genoeg drugs gevonden om een verdenking van drugshandel te rechtvaardigen. Maar volgens de advocaat is er toch geen sprake van. Volgens hem is alleen de drugs gevonden die mensen zelf voor eigen gebruik bij zich hebben. En daar kan het lokaal niet voor verantwoordelijk worden gesteld. Drugs die zijn aangetroffen in het vestzakje van een beheerder die in de privéwoning was op dat moment, dat zijn gebruikershoeveelheden betroffen. En er is ook geen enkele andere aanwijzing, geen enkele concrete aanwijzing dat iets met het pension te maken zou hebben. De burgemeester gaat totaal niet in op de overige omstandigheden. En ja, die omstandigheden zijn natuurlijk evident. Als je een paar gram drugs vindt in een paar honderd lokkers, bijvoorbeeld in het Hilton Hotel, dan is het natuurlijk volstrekt evident dat dat gebruikershoeveelheden zijn van die bezoekers en dat het niet de handelshoeveelheid is van het lokaal, het Hilton Hotel. Want dat is wat de burgemeester hier probeert te verkopen. Zowel de burgemeester van Remun, waar Yin Yang gevestigd is, als die van Roerdalen, waar de dames die in de club werken verblijven, hebben geen oog voor het tegenbewijs dat de advocaat heeft ingebracht. Ik vind het absurd en ik kan mij niet aan de indruk onttrekken dat hier toch ook sprake is van een zekere vooringenomenheid. Ik verwijs dan naar de pers, waarin ook de persvoorlichter van het landelijk pakket heeft gezegd dat ze inderdaad overleg hebben gehad met de burgemeesters omtrent bestuursrechtelijke maatregelen, maar dat hij daar begrijpelijkerwijs verder niet zich over kon uitlaten. Nou, en ik denk dat het niet moeilijk is om in te vullen wat hij daar dan precies mee bedoelde, want daarom staan we vandaag natuurlijk hier. Dus ja, er is gewoon echt ieder gebrek aan om het even welke concrete aanwijzing. En wat betreft de Roerdalhoeve, overwegen we om een aangifte wegens smaad en laster in te dienen tegen de burgemeester. Want zoals dadelijk in de zitting nog aan de orde komt, dat gaat werkelijk te ver. De beschuldigingen die de burgemeester daar uit en de zeer suggestieve opmerkingen over wantoestanden, ja, dat gaat ons echt te ver. Over 2 weken op 29 maart dan duidt de rechter uitspraak in deze zaak. Tot dat tijd mogen zowel de saunaclub als de Roerdalhoeve gewoon geopend blijven.